Deze week in Limbourgeois, de nieuwjaarsreceptie van de VVV Zuid-Limburg en het 30-jarig jubileum van restaurant De Leuf. Een van de drukkere nieuwjaarsrecepties in Limburg is die van de VVV Zuid-Limburg. Hier in het casino in Valkenburg. En er is ook altijd een centraal thema dat wordt aangesneden. En deze keer is dat de zogeheten Bildungstoerist naar Zuid-Limburg moet worden gehaald. Dan het laatste EU-erfgoedthema, dat is grenzeloos erfgoed. Hier zijn we nationale kampioen in als Zuid-Limburg. Dat hoeft niemand te verbazen, want wij zijn het land van de grenzen. Is er ook een bepaalde ambitie of doelstelling van, met die nieuwe campagne moeten we zorgen dat er minstens zoveel nieuwe toeristen uit omringende landen komen? Ja, wij zijn vooral daarover in gesprek met Maastricht en de provincie. Want Maastricht is ook ons icoon. Hè? Het is de stad van het verdrag van Maastricht, de geboorteplaats van de euro. Ook belangrijk binnenkort Europees erfgoed. En dus wij willen sowieso met onze partners in Limburg kijken van hoe kunnen we nou het beste die Bildungstoerist uit Europa krijgen. Want we moeten ons wel realiseren, de Nederlandse gast, die gaan dalen. Omdat die steeds meer met de Ryanair-achtigen naar het buitenland vliegen. Dus wij moeten een omgekeerde beweging maken. Dat is ook de reden waarom we zo sterk op dat thema inzetten. En een nieuw soort uniekheid gaan presenteren. Dus je kunt zeggen, waarschijnlijk wordt het aantal toeristen vanuit eigen land minder. Dus moeten we ze in het buitenland gaan halen om dat te compenseren. Ja, dat is een zekerheid. Dat de aantal gasten uit eigen land, niet alleen naar Limburg, hè, als collectief. Onze groep die sterft letterlijk uit. We hebben veel gasten van 55 plus, dat is op zich nu niet slecht. Die geven heel veel uit. Maar op de langere termijn is dat gevaarlijk. Want de millennials, die krijgen we niet aangevuld. En dus wij moeten die nieuwe millennials uit andere landen halen die ook naar het buitenland willen. Het is heel paradoxaal. En het fijne is dat we nu een uitstekende samenwerking hebben met de collega's van Maastricht Marketing. Ik heb de campagne Limburg Longt niet laten zien vandaag, maar die was heel succesvol. En we willen dat ook weer internationaal kijken van wat kunnen we daarin doen, zeg maar als Limburg, met onze culturele parels. Dan ook meer samenwerking dan vroeger. Ja, maar dat is ook de nieuwe tijd, hè, dat je verbindingen maakt. Hè. Dat is helemaal anno 2018, overal partners zoeken. En dat gaat ook goed in het digitale tijdperk. Dus we zijn daar heel enthousiast mee bezig. Je kunt zeggen, de herontdekking van het Heuvelland. Ja, voor mij persoonlijk niet, hè, want het is iets waar we al eigenlijk jaren in Vaals ook op tamboureren, maar ik denk ook vanuit Gulpen, Wittem, IJsselmargraten. Alleen we gaan het nu zichtbaar maken. We maken het ook zichtbaar in onze websites. Kijk maar eens even naar de presentatiewebsite IJsselmargraten, Vaals een nieuwe website en Gulpen, Wittem gaat volgen. We laten daar ook de kwaliteit van leven zoals wij die kennen, ervaren en die we niet exclusief aan onszelf voorbehouden. Die laten we heel nadrukkelijk zien. En we zijn natuurlijk ook de groene long voor dat verstedelijk gebied en dat zijn we met trots. Is het zo dat in wezen nu al veel toeristen komen, niet alleen om lekker wat te fietsen en te wandelen, maar ook al voor dat cultureel erfgoed? Of is dat iets
wat we ze nog moeten gaan leren? Ja, ik denk het wel. Dat is een combinatie van en dat is ook iets wat groeien moet. Ja, op dit moment is het ook goed dat we dat in de hele EU-regio een beetje goed aanpakken. We hebben onze streekgerechten, waar we heel erg sterk zijn, maar ook ons cultureel erfgoed, wat ook op deze manier een heel mooi gezicht krijgt. Ja. Dus u als ondernemer bent wel blij met deze campagne? Jawel, absoluut. En is het nu wel positief dat de VVV Zuid-Limburg dat thema mee oppakt en dus wat breder gaat uitsmeren? Dat denk ik zeker. Je ziet dat elke gemeente heeft zijn unieke dingen en dat moet gebundeld worden. We moeten het samen naar buiten brengen, samen gebruik maken van alles wat we hebben en dat brengen. De regio is belangrijk, niet alleen één gemeente. En soms heb je dat nog wel eens, hè? Dat de ene gemeente dit en die doet dat. Ja, dat is ook een stukje politiek natuurlijk. Ja. Maar als het eindverhaal maar goed is, dat we het samen doen, daar moeten we het ook voor doen. Restaurant De Leuf in Ubaxberg vierde het 30-jarig bestaan met een mooi verzorgde borrel voor vaste klanten en relaties. Na het overlijden van patroon Paul van de Bunt is de familie erin geslaagd om de zaak op hoog kwalitatief niveau voor te zetten. Met ruimte voor de nieuwe generatie. 30 jaar, dat is al een hele tijd, hè? Ja, dat is, als ik inderdaad terugkijk, is dat een hele tijd geleden, ja. Kun je dat goed herinneren? Ja, dat kan ik heel goed herinneren. Ja, Paul startte De Leuf in 88 en begin 89 was ik erbij. Dus ik doe al heel wat jaartjes doe ik dit. Met heel veel plezier, maar het is inderdaad wel enorm snel gegaan de tijd. Maar jullie vieren niet alleen vandaag 30 jaar, maar ook dat Robin nu de chef is. Ja. En de presentatie is ook anders, of niet? Met het logo en zo. Zeker. Ja, het is nu de Rode B en de Rode B staat voor Sandra, Robin en Michelle van de Bunt. We zijn de B is eigenlijk meer ons beeldmerk geworden dan dat ik het niet meer alleen doe, maar samen met mijn kinderen. Ja. Als familiebedrijf? Als familiebedrijf, ja. Ja. En heet het dan nu officieel restaurant Van de Bunt De Leuf? Of hoe moet nee, ik het blijft gewoon restaurant De Leuf. Het blijft gewoon restaurant De Leuf. Maar die naam Van de Bunt komt daar iets meer bij? Ja, die komt daar iets meer toe in uitdrukking, ja. Ja, familiebedrijf, dat zat er wel al eerder in. Alleen ging het scenario anders dan voorzien, vanwege het overlijden van Paul, et cetera. Je hebt die tocht nog gemaakt door Azië en zo. Betekent dat automatisch dat we hier gerechten gaan krijgen, zoals dat heet, Frans met een Oosters vleugje? Nou, ik ben in 4 maanden tijd enorm geïnspireerd door de manier van koken, de smaak, de pure smaak, de eenvoud, wat ze in Azië hebben. Dat wordt gecombineerd met de Franse klassieke keuken en daar wil ik mijn eigen stijl in gaan brengen. Eigen stijl, misschien dan ook toch weer iets anders dan je vader? Ja, zeker. Mijn vader heeft een hele mooie smaak, hele mooie sauzen. Maar ik wil toch eigenlijk mijn eigen ding gaan doen. Me onderscheiden in Nederland met het ding wat we hier doen. Waarschijnlijk met een Aziatische twist. Een eigen stijl heb ik nog niet. Daar ben ik nu heel druk mee bezig om dat te ontwikkelen. Ja. Signatuur, zoals dat heet. Je eigen signatuur, ja. Ja. Zeg, en ja, wie weet, het hoeft niet een doel op zich te zijn, maar misschien toch ooit weer die tweede ster? We zijn enorm blij dat we die eerste ster hebben behouden. Maar ja, wat mijn moeder al eerder zei, ik ga altijd voor het beste. Dus natuurlijk stiekem, ja. Wie weet, over een paar jaar. Droom je erover, over een paar jaar. En jij ook in de zaak, was dat altijd jouw droom of wil je heel iets anders? Nee, ik heb
eigenlijk altijd op de hotelschool gezeten in Hasselt. Vorig jaar ben ik ook nog aan een opleiding begonnen in Eindhoven, maar dat was toch niet zo'n goede aansluiting naar Hasselt. En toen dacht ik wil eigenlijk gewoon in de zaak werken en mensen laten genieten. Dat is gewoon wat mijn passie is. Dus dat is eigenlijk wat ik nu doe sinds september en het bevalt me heel goed. Maar horeca is heel breed, dat had ook een... Nou nee, echt, het is wel echt op dit vlak. Want hotel en het is wel echt gewoon mensen een hele mooie tijd laten bezorgen en ook echt op dit niveau wel. Mensen, Maar het had in jouw geval misschien ook een hippe loungebar kunnen zijn, of hou je toch meer van dat gastronomische? Ja, toch meer dat gastronomische. Ja, dat is toch wel echt iets wat erin zit en wat ik ook heel bijzonder vind met die mooie gerechten wat gemaakt worden. Dat is wel wat erin zit. Ja. Dus. Dat is wel een enorme steun in de rug, hè, met je 2 kinderen in de zaak. Dan krijg je extra energie, of niet? Het is fantastisch. Ik loop alleen maar te glimmen van trots de laatste tijd. Af en toe lopen we met z'n drieën naar een tafel en zetten we een gerechtje in. Ik geniet ervan, maar ik zie ook dat de gasten daarvan genieten. En dat het is heel mooi wat er nu gebeurt. Dus dat gaat nog jaren door hier. Ik hoop het. Ik hoop dat ze niet weggekaapt wordt door een of andere leuke, knappe vent die zegt van... zullen we samen een restaurantje beginnen? Ik hoop dat ze... In Zuid-Afrika. Ja. Dan hou ik er tegen.